Welkom bij het programma van Gewest Friesland. Dat programma liet reportages in van gewest tot gewest. Dat is een nationaal programma. Redacteur van Friesland, Johan van der Zee. Daar zitten we bij aan de keukentafel. En we gingen het vorige week door Skimmerzee, want dan moest je even hinnen. Maar ik zie dat je mijn jongetje 86 Gim Kans weer griepen Helgoland. Ja. Ja. Bij de boordoeren. Nou ja, dat er weer dus één keer in zoveel tijd weer een reis van de Friezen naar dat Friese eiland. Ja. En dat liep mij wel mooi om dat een keer te zien. Vooral wat binnen dan de overeenkomsten tussen de Friezen, Jewaai, de Westerlauwerske Friezen en de mensen derde. En ik ben het derde strikt ook niet in om Fries tegen mensen te praten, om te zien dat ze je verstaan. Nou, een beetje. Een beetje? Ja. We hebben wel wat van elkaar. Ja. Nou ja, het is er nou nog, zeg maar zeggen. Maar het is altijd een beetje een stille leefde tussen Friesland, Oost-Friesland, tot in Denemarken en daar. Met allerlei groepen waarvan je zegt van die jaren een beetje bij elkaar. Maar meer is het uiteindelijk ook niet. Nee. En het mondt vaak op volksdoensje uit. Maar ze komen dus ook regelmatig in Friesland. Ja. Maar dat worden nooit grote happenings of zo. Nee. En toch willen mensen er wel graag heen. Zo maar naar de reportage uit 1986. Nou, ik zie het nou voor de vierde keer, maar ik had het gevoel dat alle mensen die hierheen gaan, dat die de wortelziekje, de meenschappelijke wortels die de Noord-Friesen, de Eerst-Friesen en de Westerlauws-Friesen hebben. En die wortel die is er? En die wortel die is er, onherroepelijk. Eens in de 3 jaar reizen Friezen naar Helgoland. Dat zijn dan niet alleen Friezen uit de Nederlandse provincie Friesland, maar ook mensen uit Oost-Friesland, dat vlak over onze grens met Groningen ligt, en Noord-Friezen die in Schleswig-Holstein tegen de Deense grens aanwonen. De reis wordt georganiseerd door de Frieske Rieën. Een organisatie die de relatie tussen de 3 Frieslanden wil bevorderen en ook contacten wil leggen met andere kleine culturen in Europa. Je verneemt het aan de mensen. Als je met de mensen praat, die praten zelfs Eerst-Fries. En Eerst-Fries is eigenlijk meer Plat-Duits en Noord-Fries. We kunnen het net hier nog naaikomen, maar je viel het duidelijk, er zit een meenschappelijke baan. Een baan die wij met Limburgers gewoon net hebben. Die is er net. Ik zou het net voor dromen, die nationalistische gevoelens. Het is gewoon wel aardig om eens, als je wat van die geschiedenis al weet van Friesland, en dan is te zien hoe dat eruit zou zijn, wat voor mensen dat te winnen is, ook soort dingen. Maar dat wijgevoel, ja, het speelt een beetje mooi, maar ach. En die geschiedenis, hoe zit dat precies? Nou, dat moet je me net correct vragen hoe het nou correct zit. Ik heb hier een vrege binnen die er meer van al wist, maar het schijnt zo te wezen dat die Noord-Friese eilanden dat die nooit echt bij Friesland jet hebben in steedsverband hebben correct jet. En hoe het dan correct bij mijn Helgoland zit, weet ik niet. Dat loopt er correct een beetje tussenin. Dat kan ik je net correct vertellen, dat weet ik niet. Die geschiedenis. In de 7e eeuw strekte Friesland zich uit van het Zwin, het riviertje aan de zuidgrens van Zeeuws-Vlaanderen, tot aan de Wezer. Noord-Friesland en de eilanden zoals Helgoland hoorden daar niet bij, maar waren een soort van kolonie. Een toeristische attractie is het Ausboten. De passagiersschepen varen tot op de reden van het eiland. Daar nemen kleine boten de passagiers over. Andrea heißt das nicht. Ah, da ist auch mitfahren. Da schmeißen auch die Leute rauf. Martin, dafür gibt es einen Kunstkampf oder Geneve. Helgoland is een Duits eiland, maar
met een eigen taal, verwant aan het Fries. Die verschiedenen Friesen können sich ja nicht so besonders gut untereinander verstehen. Was bringt sie denn trotzdem hier zusammen? Ich denke, dass wir uns gut können verstehen, dass das schon gut geht. Sie hatten so einen schönen Satz vorhin. Aber wir haben ein gemeinsames Wort, das ist mooi. Das ist das Wort für schön. Ja. Sagen Sie einen Satz. Het is mooi waar. Duizenden Duitsers komen dagelijks naar het eiland. Vooral om inkopen te doen. Als ik Fries praat, verstaan jullie mij dan? Ja. Wir wohnt ja van Terschelling, Jantje van Dijstra. Wohnen wir hier. En die verstaan jullie als die Fries praat? Ja, wir hören und Terschelling al Musik machen. Ich spiele Öllung und BS. Und Jantje snacken genau als wir. Ben je Fries? Ja, ich bin Hollander. Und sie fühlen, dass sie Friesisch sind? Ja. Was ist das für ein Gefühl? Ein feines Gefühl ist es. Skal ich die snacken oder Fries? Das verstehe ich nicht. Soll ich Deutsch sprechen oder Friesisch? Ich verstehe das Friesisch von Ihnen, verstehe ich nicht. Ja, die Terschellinge verstehen, die sprechen genau wie wir. Mhm. Genau wie? Ja, genau, fast genau. Terschelling und hier in Nordfriesland in Amrum auch. Mhm. Friesisch ist interessant. Sehr interessant, deshalb habe ich auch hier. Das ist die Freunde von Terschelling und von Westfriesland. Ich weiß nicht, ob die beiden Damen hier sind. Oder soll ich Friesisch sprechen? Sie können es versuchen. Ja, versuchen brauche ich das nicht. Ich snacke Fries, wir haben Familie. Zijn jullie lang onder Noordzee? Ja, dat ben ik lang zong. Ik ga tot de Kaakvingen. En ik mag ook muziek tot de kapel. Ik ga ook tot de skiskon. En je gaat Joen herkennen? Wat hast du gesagt? Je gaat Joen herkennen naar de hal? Nee? Ja, een figuur. Nee, nun verstehen Sie mich nicht. Nee. Sie gehen heute Abend auch nach die Ja, ich mache da Musik. Ich spiele in Kapelle, wir sind alles anders. Das ist ein Song für die Kaakvinger. Gebrek aan drinkwater stond aan de basis van deze traditie op Helgoland. Voor een doopplechtigheid brengen de kinderen van het eiland een bekertje water naar de kerk. Dat de fresken top kwam. En we hadden draten van buren, we hadden draten van loonwuffen, we hadden draten van politicus. En ook hier 8 jaar kwamen we op lontop. En hier vooral aan mensen te snaken, te praten. En ook een beetje gemütlich top te zetten. Maar het gaat dus net alleen nog om volksdomsen en gezelligheid bij de Frieskerie. Oh nee, dat moet hem zijn. We gaan ook alles zeggen. We maken ja ook 8 jaar een wetenschappelijke congres. Ja? En we hebben lang diskutiert aan de vraag van onze eigen identiteit. We hebben die versucht, onszelf zo te zijn, ons fresken te vinden. Dat we gar niet zo lacht.
Noord-Friesland? Ja, ik kom uit Noord-Friesland. Riesom. Dat ligt vlak bij de Deense grens. En jij komt van Helgoland? Ik kom van Lund, ja. Helgoland, ja, van Helgoland spreekt dat zo wie dit Lund. Hallonde en dit Lund. Hallonde zijn de mensen hier. En dit Lund is die eiland. Je praten allebei de Fries nou? Ja, dat wel. Ja, hij snakt Noord-Fries. En we snakken Hallonde, dat is een beetje oes. Een let beetje oes. En je verstaan mij ook? Ja, we verstaan het ook wel, Alfred. Ja, dat verstaan ik best nou. En nog zo'n je de indruk krijgen dat Friesen bij elkaar binnen alleen maar rond volksdonsen. Nee, dat binnen ze absoluut net. Het best concrete binnen de boeren. Die komen elke winter door jaren en dan praten ze over de economie en over al die dingen, praktische dingen. En we hebben alle de kleigroen, nou, we hebben de zolderkring en we hebben de toerisme. Dat hebben we in alle 3 Frieslanden. En we hebben de eilanden. En dat is zo alles wat wij gemeenschappelijk hebben. Ja, dat heb ik verstaan. Ik wens je nog een plezierige dag, want het is maar 1 keer in de 3 hier, hè? Ja. Bedankt. Alles klaar. Ja. Wens je William natuurlijk ook. En dan gaat Rolf voort. En dan greet dit man alles, ja. In de Nederlanden, in West-Friesland. Grootnis. Ja. De kinderen waren ons voor hen. Dan lauwert en tegen. Jongetje 86, Helgoland. Dan gaan we naar jongetje 79 en dan gaan we naar Ljouwert. Dat is die oude gebouwen die worden weer opknapt. De Utrecht, wist je dat? Dat staat waar het provinciehuis is, aan de Tweebaksmarkt. Oh, het is mijn heel mooi gebouwtje. Het is mijn nooit gevallen. Mooi lietsgebouwtje. Ja. Onderwerp makkelijk kroeg Kees Stukker, die doet bij uw stage rond. Ja. Ja. We zorgen de Utrecht in het Twabaksmerk, op het Twabaksmerk en het Gappema gasthuis. Ja. En wist je dat? Nou, dat was me net precies vragen. Ik zou er wel komen, maar ik weet net hoe het is streden hier. Nee. Dus, nee. Maar ik in Ljouwert. Ik in Ljouwert. En mensen als Karel en die man, die had er een heel soort werk verdiend. Omdat die gebouwen te keepjen. Ja, dat is de Stichting Moderne Architectuur. Ja. En dan het verhoor in enzovoort. Rien Terpstra, Peter Kaskarel. Ja. Die show voorbij komen in de volgende reportage die dateert van 1979. Wat ben je nou aan het doen? Deze schoorsteen aan het restaureren. Proberen met moderne materialen wat ouds tot stand te brengen. Dat is eigenlijk wat ik aan het doen ben. En dat is tegenwoordig wel lastig om aan goede materialen te komen. Als je dit vergelijkt en je doet dan nieuwbouwwerk. Nee, dank je. Nee, daar heb ik al gegeten en gedronken. Is dit een mooi gebouw? Ja, dit is eigenlijk mijn gebouw. Hij is van een ander, maar op laatst wordt hij gewoon van jezelf. Waarom? Nou, je werkt aan iets. En je maakt iets ouds, dat breng je eigenlijk weer terug. Wat eigenlijk voor de sloopbijk bestemd was, dat komt weer terug. Dat is mooi. Dat kost onnoemelijk veel geld. Maar ja, je steekt er dus ook ontzettend veel werkuren extra in. Dat doe je gewoon. Dat is heel typisch, dat kan ik ook niet verklaren, dat doe je gewoon. In maart 76 stond dit pand te koop. Het was al een aantal mensen die in de architectuur geïnteresseerd en beeldende kunst ook geïnteresseerd waren. Opgevallen dat dit een heel opmerkelijk pand was. We waren eigenlijk een beetje bang dat hier een horecabedrijf in zich zou vestigen. Of een ander soort bedrijf wat het hele interieur zou gaan beschadigen. Omdat het niet in de doelstelling van een eventueel bedrijf zou passen. We hebben gezegd van, we moeten nu de koppen bij elkaar steken en zorgen dat dit pand, dat zo rond 1903, 1904 de Krophollerstaal gebouwd is, dat dat behouden blijft voor Leeuwarden. Het is een typisch nieuw of jong monument van deze eeuw. En toen zijn jullie allerlei acties gestart? Ja, we zijn bij notaris geweest, hebben een stichting opgericht.
om te beschermen die jongere architectuur van na 1815. En hebben als stichting een optie genomen. Een stichting die totaal niks had. En dat was wel even riskant. Totdat een schildersbedrijf hier uit Leeuwarden de gedachte had om hier een restauratieatelier te vestigen. En dat leek ons een prachtige bestemming. Aanvankelijk was het dat dit gebouw was... het was gek, hè? Het paste helemaal niet in een verhaal. Het was, als je in de straatwand kijkt, het in een klein gedraaid... ten opzichte van andere panden geplaatst. Het had aan de buitenkant een hele mooie detaillering. Heel opmerkelijk. En ja, dat wek je nieuwsgierigheid. Toen zijn we gaan zoeken en kwamen we erachter dat in een heel klein VVV-gidsje... wat zo rond de jaren 20 verschenen moet zijn... dat het gebouwd was door Kropholler en Staal. En dat zijn twee landelijk bekende architecten rond de eeuwwisseling. Vooral na de eeuwwisseling. Nou, dan ga je nog verder kijken. En dan denk je van, nou, dan wordt het toch wel de moeite waard... dat we wat meer erover te weten komen. En als je hier binnenkomt, het is nou helemaal schitterend gerestaureerd. Met de wapens, de symboliek die er in de deuren zit, in de tekst, spreuken. De wapentjes van de Utrecht, de glas- en loodramen. Met de wapens van de verschillende steden als Kopenhagen en Brussel. Bijvoorbeeld en Rijssel, waar Utrecht gevestigd was. Deze deuren met die bloemmotieven, de fijne detaillering. Zo is dat hele gebouw zo fijn van opgebouwd. Zoveel zorg, zoveel tijd aan besteed en waarschijnlijk ook heel veel geld. Zou je tenslotte nog iets kunnen zeggen over de doelstelling van de stichting? Ja, de doelstelling van de stichting is door het doen van onderzoek... het organiseren van tentoonstellingen, het uitgeven van publicaties... proberen de aandacht te vestigen op de jongere architectuur. Inzicht te geven in waar we mee bezig zijn... omdat die architectuur onbeschermd is. De stichting heeft al heel wat gepubliceerd in haar korte bestaan. Er is een boekje verschenen over de bouw van de Utrecht... en onder andere een over de uit Sneek afkomstige architect Nicolaas Molenaar. Een boekje dat ook als catalogus diende bij een tentoonstelling over die architect. Een tentoonstelling die op verschillende plaatsen in Nederland door de stichting is georganiseerd. Ook wordt er actie gevoerd voor het behoud van bedreigde gebouwen. Een bedreigd gebouw, waar ook een boekwerkje over is gemaakt, is het Gabbema Gasthuis in Leeuwarden. Nou is dit zo'n gebouw waar jullie je mee bezighouden, Ja, inderdaad. als stichting. Inderdaad. Dit is een gebouw waar we al vrij vroeg mee bezig raakten. Omdat het natuurlijk een opvallend gebouw is wat materiaal betreft, wat detaillering betreft. Het is uitgevoerd door dezelfde aannemer, Lerk, die ook de Utrecht heeft uitgevoerd. En die met deze architect, dat is architect de Groot, toch met dezelfde problemen in contact kwam. Want als je alleen al eens let op al dat verschillend materiaal gebruikt. De plint daaronder in die grijze steen, dan die verblendsteen in oranje-rood en die verblendsteen daarboven in het geel met al die geprofileerde verglaasde stenen daartussen en die strekken boven de ramen. Die friezen die daar met die klisklesoortjes in geglazuurde steen ingevuld zijn. Die prachtige bogen allemaal. De aandacht ook van het timmerwerk, van die daklijst en de dakpannen die verglaasd zijn ook. En dan die pironnen op de hoeken die er extra accenten aan geven. Het is één feest van kleur en verschillend materiaal. En het is logisch dat wij daar meteen op vielen natuurlijk. Iets heel fraais hier aan dat pand, dat is toch wel dat tegeltableau wat daar het hoogtepunt is van de ingangspartij. Het stelt voor de adelaar van het Olburger Weeshuis, die het fonds beheert van dit Gabbema Gasthuis. Die de proveniers, dat zijn die kleine uiltjes en de raafjes, beschermt en ook voedsel brengt met dat haasje. Dus het is een allegorische voorstelling voor de functie van het gebouw hier.
Jullie houden je niet alleen bezig met stadsarchitectuur, maar ook met architectuur op het platteland en met boerderijen. En wat is er nou voor bijzonders aan dit boerderijtje? Ja, we hebben dit voorbeeld juist gekozen omdat het een eenvoudig, goedkoop boerderijtje is. Gebouwd door architect Doeke Mijntema in 1914. En het is gewoon een traditioneel stellenboerderijtje zonder veel bombarium. Wat alleen een schoorsteen heeft aan de voorzijde, aan het woongedeelte. Zo hoort het ook. Want aan de achterzijde, daar heb je de schuur en daar wordt niet gestookt. Waarom moet daar een schoorsteen op? Dat werd in de tijd dat dit gebouwd werd dat wel veel gedaan. Aan de voorzijde heb je een fraaie entree uitgespaard, een portiek. Wat is er nou voor aardigs aan die voorgevelindeling van deze boerderij? Nou, het is een hele regelmatige voorgevel. Helemaal rechts heb je het raam van de keuken. Dan heb je de twee middelste ramen waar de woonkamer achter zit. En dan helemaal links is het eerste raam van de stal. Maar die heeft hij ook die woonkamervorm gegeven, waardoor die hele gevelindeling regelmatig is geworden. Nou houden jullie als stichting met veel verschillende gebouwen bezig. En wat is er belangrijk aan die gebouwen voor jullie, aan al die gebouwen? Nou, allereerst is het natuurlijk belangrijk om te weten wat er allemaal gebeurd is in die gebouwen. Wat er met die gebouwen gebeurd is in gebruik. De mensen hebben erin gewoond, de mensen hebben erin gewerkt. Die hebben er nut van gehad. Dus de historische functie van die gebouwen, dat is gewoon belangrijk om te weten. Bovendien is er altijd toch door de architecten aandacht ook voor die architectuur geweest, waardoor ze ook fraai kunnen zijn. We zijn dat in het algemeen aan het documenteren. We hebben niet een speciale keuze. We worden soms gepind op een bepaalde keus doordat er iets dreigt te verdwijnen wat we belangrijk vinden. Maar verder zijn we in het algemeen aan het documenteren en hebben daar natuurlijk een paar accenten in gelegd. Maar in het algemeen zuivelbedrijven, boerderijen, stadswoonhuizen, kerken. Zo zijn er wat hoofdstukken in de architectuur aan te brengen die we echt gaan onderzoeken in brede documentaties. De vroegere zuivelfabriek Freya in Veenwouden is mogelijk het volgende project van de stichting. De fabriek staat al 9 jaar leeg en de eigenaar wil er wel een museumfunctie aan geven. De stichting gaat proberen meer informatie over het gebouw aan te dragen. Want zag hier de oude gebouwen in Ljouwert weer opkwekt door meesken. Het zijn goede initiatieven. Het weer misschien al lang bekend, maar je mij zitten toch wel hele mooie reportages van. Ja. Ja? Je ziet die gebouwen weer waarom als. Nou ja, dat worden niet een wichtige gebouwen. Wichtige gebouwen, ja. Wel leuk, mooi. We zullen er misschien na je week wel meer van. Maar weer reportages uit van Gewest tot Gewest in het programma Gewest Friesland. Want dan, dag.